Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma dat zorgt elke week voor opnames, reportages, zat die uitgestuurd binnen in het nationale programma Van Gewest tot Gewest. Wat vroeger voor de NOS of de NTS alweer houden was tussen 1964 en 2003, 2004. Die reportages ben in de meeste gevallen maken door Johan van der Zee, die in 1968 bij Van Gewest tot Gewest kwam, dus de Friese producties maken had. Maar we beginnen dus even, en dan was hij dus nog maar even zwijgen, want een reportage die in 1967 gemaakt was over het Fries paspoort. Zullen we daar even naar? Vanochtend om 10:00 maakten de automobilisten die via de afsluitdijk op weg waren naar Friesland iets vreemds mee. Langs de rechterzijde van de weg stonden borden die de chauffeur waarschuwden voor passencontrole. De Friezen, want zij waren het die paspoorten uit gingen reiken, hadden een tegemoetkomende houding tegenover de Hollanders aangenomen. Ze hadden een douanepost ingericht bij het monument op de afsluitdijk op Noord-Hollands gebied dus. Studenten van nu, goed gemutst met voorhistorische hoofddeksels, gaven op hun wijze de paspoorten uit, waarbij voorlichting aan en reacties van het publiek niet achterwege bleven. Goedemorgen, dit is het paspoort Friesland, u uitgereikt door de Federatie van Friese Studenten. Nou, dat vind ik leuk hoor. Met de VVV, waarin u veel toeristen gegevens vindt over Friesland. Met achterin een aantal bonnen die reductie geven op de entrees in de musea en op de boten naar de eilanden enzovoort enzovoort. Meneer, hebt u een leentje? Bedankt. Alsjeblieft. Dank u wel. Wat vindt u nou van zo'n idee? Dat hier een paspoort met allerlei reductiebonnen uitgereikt wordt? Bijzonder plezierig, alleen het duurt zo verschrikkelijk lang voordat het uitgereikt Hebt u dan zo druk? Ja. Het leven is toch niet druk, het is toch plezierig? En nu heeft u weer een reductiebonnen ter waarde van 25 gulden. Jongen. Dat is dat kwartier wachten toch wel waard? Ja. Fijne geholpen. Het paspoort is net echt, alleen de kaft is rood. In 7 talen staat het er. Paspoort voor Friesland. Op pagina 3 de foto en bijzondere kenmerken van de drager van het paspoort. Het paspoort is geldig voor het jaar 1968. Vanaf morgen zijn deze paspoorten tegen betaling van een leges van 2,50 gulden bij alle Nederlandse VVV-kantoren verkrijgbaar. Het rode boekje bevat een groot aantal bonnen die recht geven op reductie in museum, restaurant, boten enzovoort. In Franeker, de oude Friese universiteitsstad, wordt elk jaar door de in Nederland studerende Friezen tussen kerst en nieuwjaar een congres gehouden. Een onderdeel van dit congres was de paspoortenactie. Men wilde nu eindelijk eens afrekenen met de mop met baard, namelijk dat er een paspoort nodig zou zijn om Friesland binnen te komen. Dit paspoort is geen paspoort van, maar voor Friesland. Niet afwerend, maar uitnodigend. Het uitgangspunt is niet dat de Friezen willen weten wie er binnenkomt, maar ze willen dat degene die binnenkomt weet wat Friesland is. 25.000 van deze paspoorten zullen hun weg vinden tot in vele vreemde landen toe. Tijdens de persconferentie die in de bocht van Guinée, de oude studentenherberg te Franeker, gisterenmiddag werd gehouden, heette de Friese cabaretier Rien Schratema de pers welkom en vertelde hij op zijn manier het hoe en waarom van dit paspoort. All you need is love. All you need is love, love. Love is all you need. Love is all you need. Love is all you need. Welkom in het hoge noorden. Mensen van het ochtendblad, middagblad, avondblad. Welkom in deze barre oorden. Mensen van het christelijk, socialistisch, onafhankelijk blad. Neem uw gemak, want dat willen we zo graag. We zitten hier zo afschuwelijk in onze maag. Met heel die ballast en die erfelijke vracht. Van dat stugge stuk imago van ons voorgeslacht. Oh, wij zitten daar zo mee, ja we zitten daar zo mee. Met al die oude bakken en dat waanidee. Want de Friezen zijn in feite heus wel lief. Ook al lijken we misschien een beetje stief. En al zitten we wat moeilijk met die taal. We zijn toch ook behoorlijk internationaal.
In Friesland is het fijn en gastvrij en gezond. U kunt dat lezen, u kunt dat zien, vanuit uw auto vanaf de E10. Welcome to strangers en wacht u voor de hond. All you need is lef. All you need is lef. All you need is lef, lef. Lef is all you need. Lef is all you need. Wij zijn het land van de contrasten. De rode troelstras, zwarte zeilstras, wit, zwart, bonte ademas. En bont is de sortering onze gasten. Hier wonen de Van het Reeves, naast de Hendrik Algeraas. Hier blijft de Riemersma na literaire vieze voor den rel. In alle vrede onderwijzer ener school met de Bijbel. En ondanks onze Friesisch Nationale Partij hebben wij aan die groene Kustenstrasse een Siemer voor u vrij. Ach, wij menen het wel goed, wij menen het wel goed. Al stroomt in onze aderen dan het Friese bloed. We zijn niet koppig, we zijn beslist niet zuur. En we willen heus geen zelfbestuur. Oh nee, wij voelen zo ontzettend nationaal. Al is de ontwikkelingshulp voor ons dan minimaal. Met u in de NATO, met u in de EEG. En samen naar het Binnenhof. Ja, gezellig, al is het dan een sof. Dat chauvinisme van ons valt heus wel mee. All we need is lef. All we need is lef. All we need is lef. Lef. Lef is all we need. Lef is all we need. U zult het hier misschien te rustig vinden. Wij zijn geen land van wijn en trein. We stikken hier niet van de gein. Het lukt geen sterveling ons op te winden. Je kunt hier levenslang in rust en vrede burgemeester zijn. Wij zijn het land gesmeend van seks en erotiek. Al staat de Friese boezem open voor het publiek. Bij ons geen provo's of hippies, we zijn nog wat geremd. Bij ons geen striptease, maar wees gerust, we staan geregeld in ons hemd. En dat willen we niet meer, dat willen we niet meer. Dat moet nu maar eens uit zijn voor een keer. We geven Friesland voor de wereld vrij. Ze mogen fletjes bouwen in de groene wei. We zijn bevrijd van chauvinistische excès. We willen ook ons deel van het parkeerprobleem. Van Zurich tot Tietjerkstradeen vragen wij u voor het nije eer. Een beetje lief zijn voor het land van Grutte Pier. Een beetje lief zijn, dat is toch niet te veel. All we need is lef. All we need is lef. All we need is lef. Love is all we need. Love is all we need. Love is all we need. Alles wat je nodig hebt is lef. Lef om ook eigen tekortkomingen te lijf te gaan. De Friese studenten hielden 's avonds een Moolfeed, een happening waarbij de Friese nationale geest, gesymboliseerd in een draak, werd verbrand. Studenten zouden geen studenten zijn als er tijdens de Moolfeed geen tegenacties zouden ontstaan. De voorstanders riepen, de tegenstanders riepen. Spandoeken werden ontrold. En zo feesten ze nog lang en gelukkig in het mede door het uitnodigende paspoort zo gastvrije Friesland. Een fantastische reportage wat je dat zou sjoggen. Want je sjoggen Rient Gratema in een volledige sketch. Er wordt 4 minuten sjongen over Friesland, over dat paspoort. Eerst even dat paspoort. Idee van Kooijman. Ja. Kooijman, zeg ik altijd, wie een volstrekte idioot bij het VVV Friesland. Ja, had een heel soort rare ding die ik ga een paar keer meemaken wat er dan werd betocht hier. Hij had op een bepaald moment een Amerikaanse filmploeg naar Friesland hellen
Omdat er toch dat Friesland-promotie, dat gebeurt nou wel. Maar, en dat badde in Warkum en dat ging over Hansje Brinker en de Silver Skates. En hij dacht dat in die Amerikaanse film dan een heel stuk Friesland, wie letter neer mee fantaseren. Dat soort dingen, dat betocht gewoon man. Ja. Maar dit hek. Fries paspoort, ja. Dan volslijn vreemde gedachten die het u in de rest van Nederland een hulpbord achterop bracht had, vind ik dan altijd. Ja, ik wil Leidsie. Ik wil, de koers meestal een cadeautje aan en die een paspoort en daar moesten ze dan ook wel om kniezen. Maar ik weet net dat het wel zo'n soort uithellen had. Nee. Dan het waren ik mij die door de Friese studentenbeweging en die dan Frensje dan altijd. Ja, dat wie op het Kriescongres denk ik van Benlef, dacht ik. Ja. Is er nou een soort met dingen met de man van Benlef? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ik had er zelfs een Schotse lid van Benlef. Ja, toen ik bij de Rono werkte, toen ben ik in Greens. En toen mochten net studenten net lid worden. Okay, en toen heb ik nog een Schotse lid van Benlef. Ja. Wat opvallend is in deze reportage is dat we het heug houden. Friesen hebben een soort zelfspot op zichzelf. Een beetje vreemd naar jezelf zijn. Ik kan geniezen kennen. Hè? Ja. Sommigen hadden dat. Ja. Net alle jaren, denk ik. Nee, maar ik bedoel, is dat in die carrière dat ken die Friesen dan toch goed op een of andere wijze? Nou, nee, want ik ben een heel soort Friesen gekomen die dat net kennen. Dus, maar de mannen erin kennen natuurlijk als net een oor. Ja, maar misschien wie het in die periode zat, dat het wat meer broekt was. Dat je wat. Dat zou kunnen. Ja. Want het Fries paspoort is natuurlijk iets om jezelf leidt je. Dat er meesten serieus binnen die dat serieus vinden. Dat is, Want we zien nou even een filmpje over 1974 komt dat. Dat binnen fragmenten uit de film Inge Moele 2 talen, 1 mond 2 talen. Hessel van der Wal presenteert het op en die doet dat ik op dezelfde zelfspot manier. Ja. Waar werken de regisseur? Bout Smit. Bout Smit wie in die tijd wie die leraar aan de filmacademie. En die had ik dacht van de provincie Friesland, maar dat weet ik niet meer. De opdracht kregen om deze film te maken. Ik had in de studio met hem praten, live. En daar hebben we die fragmenten daartussen gezet. Ja. Omdat de film doel uitkwam, zeg maar. Ja, de film wie doel krijgt uit. Ja. Wie dat een verrassende film? Ik vond het idee leuk, maar die twalling. Ja. Wat de ene taal en de orentaal. Dat vond ik heel leuk dingen. Nou, verder te volle vertelt dan eerst maar even zien naar die fragmenten uit de film Inge Moele 2 talen uit 1974 van geweest. Ja, ik ben van begin al in het boerenbedrijf gekomen. Ik ben met 13 hier. Van de squaalbank aan ouders. Dat is wel een tijd, ik moet zeggen, dat ze net ouder ben en dan al in het bedrijf, dat ligt er net bij staan. Maar daar ben ik gelukkig net meer in. Ik ben nu in een papierfabriek in Friesland. En dat laat dus heel los. Kunt u het nog een beetje volgen? Ja, dat is wel heel los als in het boerenwerk vanzelf. Ja. Het is ploegentjenst meer. Dat komt de niks op aan. Het werk dient, dus dat net dient, is er wel een orenploeg die erin valt. Ja. Ik zal even voorstellen, dit is mijn boerman Dijkstra. En we wonen hier samen in Kuwait. Sinds kort, want ik ben een zogenaamde teruggekeerde Fries. Maar dat boerenbedrijf dat was vroeger natuurlijk wel heel anders dan het tegenwoordig is. Ja, zeker. Dat was zeker heel anders. Toen ging het alles met de hand. Dat gaat nu allemaal machinaal, hè. Dat is ook zo met het mest uitdraaien. Uit de staalweg eerst op een hoop. Het dongje. Ja, het zijn niet op de dongje. Ja, nou dat... Ik weet er net zo volle van, maar... Ja, als ik jij hoe dat jij iets weer dan weer het al heel horen tieters nou. Want ik kom uit een skipperslagen, dan weet ik dit zelfs net een soort van. Maar het weer net noffelijk leven met gewoon al je nee. Die mensen moesten altijd maar omwaren. Kunt u het allemaal zo volgen?
Zit erbij? Elko, zit er een auto? Ja. Waar zit een auto? Daar. Waar? Daar. In Vlouwen? Ja. Nee, Pediek toch? Diek. Ja, Pediek. Diek en vlommen. We brommer op Pediek? Ja. Waar is een brommer? Mooi. Mooi. Schaap. Skier. Paard. Hinder. Melk. Malken. Brood. Bal. Kaas. Sies. Aardappels. Jeppels. Boontjes. Boontjes. Tevreden, blij en dankbaar. Friesland opgestoten in de vaart der volkeren. Als het intussen dan maar niet zijn eigen gezicht verliest. De boer van gisteren, zoals mijn buurman Dijkstra, werkt nu in de fabriek. Zo gaat dat in Nederland. In zijn vrije tijd is hij dan Fries met de Friezen. Is Bensje laait in de groppe. Hij en mem saar vier van hoes, die kennen haar net beroepen. Nou, toen je voor de eerste keer kwam toen, 2 jaar dus, dat je voor het eerst bent, toen voelde ik me ergens verschrikkelijk al. Want ik schrok er gewoon van dat de mensen aan abnormale smaken ging, wat kleuren betreft. Daarom, het helder bij het helgrier, ik snap dat de mensen naar de bank kunnen gewoon. En toen ben ik dat helemaal niet wend. Zulke kleuren, wat grotendeels in hout is daar. Houten bomen en dan komt serieus aan. Nou ja, het is een heel oud huis, uit 1500 ongeveer. Een heel breed huis, maar een hele heilige stoep ervoor, maar een leuning, een ijzeren leuning. Heel leuk ergens. En bovenuit het is gewoon al hier hoeken en gaten. Al die sleepkamers is al hier heel erg hoekig en dit is hier al hier helemaal rug. En de taal, nou ja, Fries, ik ben wel een echte Friesin. Maar ik kan even goed handels als Fries, want ik kan nog anders leren. Ik een manier of soms, zei zo'n manier. Toen kon ik al behoorlijk anders praten. Toen werd het zo inpompt. En nou, Fries, het is maar voor eventjes. Maar dan hoop ik toch wel dat je vibe bent. Nee, Fries kan me zo vallen in mijn schelen, heel Friesland net. Maar ja, 1000 minuten kennen wel. Dat blijft altijd zo. Nou, Fries, hoeft het voor mij niet meer. Ja? Het is volgens logisch dat mensen die een taal praten, dat ze daar in les krijgen, dat ze die taal overal moeten, dat die overal in komen. Als straks op de stations, overal in de restaurants, dat alles. Dat is gewoon. Alleen dat de meesten weten het meer dat dat gewoon is. En door de eeuwen heen zijn wij erbij grootgebracht dat het Hollands de taal is. Het gaat dus net zozeer om de taal op zichzelf. Het gaat dus om de mensen efter de taal. De taal op zichzelf is ik net vol. Ik bedoel, het Fries is net mooi. De Fries is net best. De Friesland is net mooi. Dat is ik vaak. Gewoon om misverstaan even voor te helpen. Want, ja, want als je heel consequent dan trok in zo'n, dan kom je op een hele vreemde terrein. Zoals, nou ja, van uw staal is mooi, uw mensen bent beter of zo. En dan kom je dus op het duur in het strutje van Hitler te lonen of zo. Dat ben volgens fout argument. Het is gewoon, wij praten deze taal, dus broeken wij deze taal. Het is zo logisch, het is zo gewoon. Op de Friese lagere scholen bestaat er sinds 1972 een wet die verplicht Fries op het lesrooster zet. Nou kan een wet alleen natuurlijk geen taal levend houden. Dat kunnen alleen de mensen doen, als ze dat willen.
grote school weer terug naar het kleine thuis, elke dag toch weer een hele overgang. Ook al is er officieel wat Fries in de klas en komt er meer en meer Hollands de huiskamer binnen, neem de televisie. Maar het hoeft geen probleem te zijn, ook later niet, om ze allebei tot voertaal te hebben. De taal die je van thuis hebt meegekregen en de taal die je hebt geleerd. Fries en Nederlands, vanzelfsprekend. Eigenlijk heel vernijend, deze wijze van filmen, deze scenario. Ja. Dat idee van die twallingen, om daar wat mee te doen, om aan te gaan dat Friesland twee soorten talen spreekt. Ja, dat had Bout Smit dat betocht. Ja, leuk. Ja, hij had er echt een film maken in Friesland in een bij 24 jaar bevrijding. En dat zal de connectie bracht haar. En daarna had hij dit maken. En had hij dat nou op eigen initiatief die had of in opdracht, dat weet ik niet. Nee. En wat had de provincie Friesland eigenlijk met de film dienen? Net een soort. Nee, want er ben een beetje mensen die films doen aan nevens mij. Nevens mij ik, want wij hebben het provinciale archief nou intussen bij Omroep Friesland kregen. En er staat die film een paar keer in, maar er is verder niks meer dienen. Nee. Nou, het is, in die periode is het wel hier en daar vertoond, weet ik nog. Maar er is een heel beetje van die en dat is echt spietig. Precies is dat we nog eens een keer in zijn geheul uitsturen zullen op Omroep Friesland. Dit wie het programma Gewest Friesland met reportages uit van gewest tot gewest. En dat is het Nijweek gewoon weer.